Afternoon, my brothers and sisters in Christ. Goedemiddag, broeders en zusters. Before we feed upon God's word, Voordat we het over het woord van God zullen hebben, those of you who can kneel will kneel down for prayer. laten we knielen in zoverre dat mogelijk is. Our gracious and eternal Father, Onze genadige en eeuwige hemelse Vader, we thank you for preserving us to see this day. wij danken u dat u ons in leven heeft gehouden tot op deze dag. For you are the source of life, Want u bent de bron des levens. and we have to stay connected with thee. En het is belangrijk dat wij verbonden blijven met u. But because of sin, we Maar were vanwege separated. de zonde is er scheiding gekomen. But we thank Jesus Christ, who's our bridge builder. Maar wij danken u voor Jezus Christus die onze bruggenbouwer is. We know we're one day closer to the second coming of Jesus We Christ. weten dat we weer een dag dichter zijn bij de wederkomst van Christus. And we are to get ready to meet Jesus. En dat we ons moeten voorbereiden op uw komst. And I pray that the Holy Spirit will work in our hearts, Mocht de Heilige Geest in ons hart werken. that what we say and do will be according to thy will. Dat wat we zeggen en doen in harmonie mag zijn met uw wil. We seek for divine guidance Wij vragen u om goddelijke leiding as we open your word. wanneer we uw woord openen. And may the Holy Spirit put words in my mouth, Mogen de Heilige Geest woorden in mijn mond leggen. that what I speak will be the truth. Dat wat ik mag spreken de waarheid mag zijn. For I pray in Jesus' name. Want ik bid het in Jezus' naam. Amen. Amen. We're one day closer to the second coming of Jesus Christ. We zijn een dag dichter bij de wederkomst. We have to attain perfection in Christ, We moeten tot die volmaaktheid komen in Christus. not by our strength, Niet door kracht, but by the power of Jesus Christ. maar door de kracht van Christus. The Holy Spirit has to work in us. De Heilige Geest moet in ons hart werken. And so we have got a very important topic to talk about: We hebben een belangrijk thema om over te spreken. how to overcome sin. Hoe overwinnen we de zonde? How to overcome self-justification. Hoe kunnen we zelfrechtvaardiging overwinnen? You know, we like to justify. We willen onze eigen straat schoonpraten. We are not wrong. Nee, wij zijn niet verkeerd bezig. We are right. Wij hebben gelijk. And we tend to blame others. En we willen anderen de schuld liever geven. We tend to blame the situation. Of de situatie de schuld geven. But we forget to blame ourselves. Maar we vergeten met de vinger naar onszelf te wijzen. It is a struggle Het is een struggle for all of us, voor ons allemaal. including preachers. Ook wij als predikers. We are all struggling. We struggelen er allemaal mee. The greatest warfare is against self. Want de grootste strijd is tegen ons eigen ik. Steps to Christ, page 40 tells us. Zoals ook staat in de weg tot Christus. So this is the greatest warfare. Dit is de grootste strijd. So how to overcome? Hoe kunnen we dan overwinnen? We all want to be in heaven, Want we willen allemaal in de hemel zijn. but we should have no sin in us. Maar we kunnen niet met de zonde daar gaan. Well, the new theology says De nieuwe theologie zegt, we can keep sinning till Jesus comes. we kunnen zondigen tot Jezus komt. And when Jesus comes, we'll be made perfect. En als Jezus komt, dan worden we ineens volmaakt. But that's not true. Maar dat is niet zo. Now, we have been struggling right from the time when Adam and Eve fell in sin. We struggelen al daarmee vanaf de tijd dat Adam en Eva in zonde vielen. They were created perfect, Zij zijn volmaakt geschapen, but then we know the story that they fell in sin. maar we kennen het verhaal dat ze vielen in de zonde. It says, after Adam and Eve had eaten of the forbidden fruit, Er staat hier, nadat Adam en Eva gegeten hadden van het verboden fruit, they were filled with a sense of shame and terror. werden ze vervuld met een
met schande en angst. And their only thought was En hun eerste en enige gedachte was, how to excuse their sin hoe zouden ze hun zonde verexcuseren? and escape the death sentence. En hoe konden ze het oordeel van de dood ontkomen? So what did they do? Dus wat deden ze het eerst? Well, they played the victim card. Ze speelden de slachtofferrol. And they suffered from what we call a self-victimization syndrome. Ja, dat je zelf medelijden hebt. You know, that's our struggle today. Dat is onze struggle. Need to change. It's off? Okay, thank you. So this is the problem that Adam and Eve faced. Dus dit is het probleem wat Adam en Eva ook hadden. When the Lord inquired concerning their sin, Toen de Heer hun confronteerde met die zonde die ze gedaan hadden, Adam replied, toen zei Adam, laying the guilt partly upon God en daarbij legde hij de schuld gedeeltelijk bij God and partly upon his companion. en gedeeltelijk bij zijn partner, bij Eva. What did he say? Wat zei hij dan? The woman that thou gavest to be with me, De vrouw die u mij gegeven heeft om bij mij she te gave zijn, me of the tree and I did eat. zij heeft mij van de boom gegeven en ik heb gegeten. So the blame game is going on. Dus de beschuldigingen gaan. And I'm sure you have had this experience. Ik weet zeker dat u deze ervaring ook heeft meegemaakt. Those of you who are married, Zeker diegenen die getrouwd zijn. now remember there's no graduation in marriage. En er is geen, je kunt niet je diploma halen voor je huwelijk. Always the wife is saying, De vrouw zegt altijd, well, my dear husband, you always tell that you are right. jij zegt altijd dat je gelijk hebt. And then the wife says, no, I'm actually right. Nee, ik heb gelijk. You know, this war started in Eden. Maar deze oorlog begon al in de Hof van Eden. Okay, well, my screen is gone. Hey, mijn scherm is uitgegaan. The technical problems are besides me. De technische problemen volgen mij overal, zie je dat? I always face this whenever I give any public presentation. Als ik een presentatie geef, gebeurt dit altijd. One day in India, in Goa, Eén keer toen ik in Goa in India moest spreken, we had an outreach meeting. toen hadden we ook een evangelisatie. There were Catholics and Hindus. We hadden katholieken en hindoes. And I told my friend, let's make sure En ik zei tegen mijn vriend, we moeten er nou toch echt voor zorgen that we have a generator dat we een generator hebben to generate electricity. voor elektriciteit. Because I know this place, Want ik ken deze plek the electricity disappears. en heel vaak gaat de elektriciteit uit. So we had all the equipments ready. We hadden alles achter de hand. And sure enough, before I would speak, En ja hoor, voordat ik moest spreken, there was no electricity. ging de boel uit. We started the generator. We begonnen die generator op te The starten, generator didn't work. maar die werkte niet. Nothing worked. Het And then functioneerde we niet. prayed to God. En toen hebben we ervoor gebeden Somehow we made some alternative arrangements. en we hebben wat alternatieve dingen gedaan. And we had electricity. En toen hadden we toch weer elektra. And after the meeting, we went to the generator. En na de vergadering gingen we natuurlijk kijken wat er met die generator aan de We hand was. pressed that green button. En we drukten op de groene knop And instantly it worked. en het werkte ogenblikkelijk. You see how the devil is trying Zie je hoe to dat werkt? destroy God's word? Hoe de duivel Gods woord wil So here, lastigvallen. Adam is blaming partly God and partly his wife. Dus je ziet, Adam die geeft de schuld aan God en aan zijn vrouw. The woman put the blame upon the serpent. Maar
Maar de vrouw deed hetzelfde, want ze gaf de schuld aan de slang. saying, "The serpent beguiled me, and I did eat." Ja, de slang heeft me verleid en ik heb gegeten. And so now Eve blames God. En Eva die gaat ook God de schuld geven. If you didn't create the serpent, I would have not eaten. Ja, waarom heeft u die slang gemaakt? Als die er niet was geweest, dan had ik dit ook niet gedaan. Why did you create the serpent? Waarom heeft u de slang geschapen? Why did you allow him to come to the Garden of Eden? Waarom heb je toegelaten dat hij naar de Hof van Eden kon komen? How different are we from Eve today? Zijn we heel erg verschillend van Eva? Often we say, because of the environment, therefore I fell in sin. Ja, vanwege de omgeving, daarom ben ik in zonde gevallen. These were the questions implied in her excuse for her sin. Ja, dus deze vragen, die waren deel van haar smoes om te zondigen. The spirit of self-justification originated in the father of lies. Maar de geest van zelfrechtvaardiging vond zijn origine in de vader van leugen. And has been exhibited by all the sons and daughters of Adam. En is ook vaak herhaald door de zonen en dochters van And so Adam. the story is no different than what it was in Eden. Dus het verhaal is nog niet veel veranderd sinds de Hof van Eden. So today we are suffering from Vandaag lijden we aan self-victimization syndrome dat we onszelf, aan zelfmedelijden and self-justification syndrome. en ook het zelfrechtvaardigingssyndroom. And therefore when temptation comes to us, Als verzoeking op ons afkomt, look not to circumstances. moet je niet naar de omstandigheden kijken, staat hier. You know, we all want to make it to heaven. Want we willen toch allemaal naar de hemel gaan. God has given us time God heeft ons tijd gegeven, not to become someone in this world, niet om een belangrijk iemand te worden in deze wereld, but to examine ourselves maar om onszelf te onderzoeken, so that we will have no sin in us. zodat we geen zonde in ons zullen hebben. So the cry goes out. Dus we vragen het How volgende. am I to make the surrender of myself to God? Hoe kan ik mijzelf overgeven aan God? You know, we sing that hymn, I surrender all, I surrender all. Kennen jullie die hymn van alles geef ik over aan All God? to Jesus I surrender all. Alles geef ik over aan Christus. But the question is, are you making Jesus as your priority in life? Maar maak je Jezus tot je prioriteit in het leven? Are you driven by Christ today? Ja, is Hij je motivatie vandaag? Or is it the wealth and riches of this world that is driving you today? Of de rijkdommen van deze wereld? And so it says, you desire to give yourself to Him, Er staat, je wens jezelf aan Hem te geven, but you are weak in moral power, maar je bent zwak in morele kracht. in slavery to doubt, Je bent een slaaf van de twijfel. and controlled by the habits of your life of sin. En je wordt beheerst door de gewoonte van je leven van zonde. Now remember, our carnal nature is stronger than the spiritual. Onze vleeselijke natuur is sterker dan de geestelijke The natuur. tendency to do evil is greater. De neiging om kwaad te doen is groter. If it was the other way around, Als het tegenovergestelde was, that the spiritual is greater than the carnal, dat de geestelijke natuur sterker is dan de vleeselijke natuur, then we don't need Jesus Christ. dan hebben we Jezus niet meer nodig. You need to read Romans chapter 7. Dat vinden we in Romeinen 7. That says, the things that you are ought to do, you don't do. De dingen die ik zou moeten doen, zegt Paulus, daar doe ik niet. The things that you are not to do, you do. En de dingen die ik niet moet doen, die doe ik. And so as you come down to verse 15, En als je verder gaat naar vers 15, it says,
we are serving the law of sin. Dan staat er dat wij de wet der zonde gehoorzamen. Is Romeinen 7. And who can help us? En wie kan ons helpen? Only Jesus Christ. Alleen Christus. And that's why Jesus Christ came to this world, En daarom kwam hij naar deze wereld. to set an example to us all. Om ons een voorbeeld na te laten. So we need to get ready. Dus we moeten ons voorbereiden. We need to put our visa in order Ons visum in orde maken. because Jesus is coming. Want Jezus komt. No latecomers. En we kunnen geen laatkomers hebben. Everyone has to be in time when Jesus comes. Iedereen moet op tijd zijn wanneer Jezus komt. We cannot miss this flight. Deze vlucht mogen we niet missen. You may miss the earthly flight and catch another flight. Je kunt aardse vluchten missen en daarna weer een nieuwe nemen. But if you miss this heavenly flight, Maar als je deze vlucht mist, there is no second dan chance. heb je geen tweede kans. God in His love God in zijn liefde has given us enough time. heeft ons voldoende tijd gegeven. We are living on borrowed time. We leven al in geleende tijd. So we have to make sure that we are ready. We moeten zorgen dat we klaar zijn. Because time is short. De tijd is kort. If you go to Revelation chapter 7, In Openbaring 7 vers 1. here John the Revelator saw Hier is Johannes van de Openbaring en hij zag 4 angels standing on the 4 corners of the earth 4 engelen op de 4 hoeken van de aarde. and holding the winds of strife. En ze hielden de 4 winden van de aarde tegen van, ja, de 4 winden van strijd. So God is in control of this world. Dus God heeft de controle in deze wereld. Because Satan is a destroyer. Want Satan wil vernietigen. And Satan wants to destroy you and me. En hij wil ook u en mij vernietigen. Satan wants us to die in sin. Hij zou willen dat wij sterven in onze zonde. So here the 4 angels are holding the winds of strife. Dus hier houden de 4 engelen die 4 winden nog tegen. And in verse 2 it says Vers 2. that John sees another angel Hier ziet Johannes nog een andere engel. coming from the east, Opkomen van waar de zon opgaat. having the seal of the living God. Ofwel vanuit het oosten, zegt het Engels, met het zegel van de levende God. And this angel cried out, En hij riep met luide stem. hurt not the earth Ja, breng de aarde en de zee geen schade toe. and the sea. And verse 3 says, En vers 3 zegt. till we have sealed the servants of our God in their Tot foreheads. wij de dienaren van onze God aan hun voorhoofd verzegeld hebben. It's not a literal seal, Het is geen letterlijk zegel, but we need to have the character of Jesus Christ. maar we moeten het karakter van Christus hebben. And then it says in verse 4, En vers 4 zegt. and I heard the number of them which were sealed, En ik hoorde het aantal van hen die verzegeld waren. and there were sealed 144,000. 144.000 waren er verzegeld uit alle stammen van de Israëlieten. These are the living saints on this earth Dat zijn de levende heiligen op deze wereld. who do not experience the first death. Die de eerste dood niet zullen meemaken. Neither will they experience the second death. En ook niet de tweede dood. And we should strive to be amongst the 144,000. We moeten er naar streven om deel te zijn van deze 144. I want to see the fulfillment of prophecies as the great controversy comes to a close. Ik wil graag de vervulling van deze profetieën zijn naarmate ze tot hun eind Aren't we komen. so fortunate to see how the controversy closes? Zijn wij niet heel erg gelukkig dat wij al deze ontwikkelingen nog mogen meemaken en mogen zien? But we need to be ready. Maar we moeten klaar zijn. We need to get ready quickly. En ook zeer spoedig. Because it says the sealing time is very short and will soon be over. Want er staat
hier, de verzegelingstijd is erg kort en zal spoedig voorbij zijn. So time is short. De tijd is kort. Now it's saying the sealing time. Het is nu de verzegelingstijd. What is the sealing time? En wat is die verzegelingstijd? It's the work of Jesus Christ in the most holy Het place. is het werk van Christus in het allerheiligste. Today Jesus is in the most holy place interceding for you and for me. Want nu is het zo dat Christus verzoeningswerk doet voor u en voor mij. And very soon this work will end. En dit werk zal eindigen. When Jesus will throw down the censer Als Christus het wierookvat naar beneden and gooit say, he that is unjust, en zegt hij diegene die vuil is, let him be unjust still. laat hij nog steeds vuil of onrechtvaardig zijn. He which is filthy, let him be filthy still. Ja, dus hij die onrechtvaardig is, laat hem nog onrechtvaardig And zijn. he that is righteous, let him be righteous still. En hij die rechtvaardig is, laat hem nog steeds rechtvaardig zijn. And he that is holy, let him be holy still. En hij die heilig is, zal nog steeds heilig zijn. Today we have a life and death message. Vandaag hebben we een boodschap op leven en dood. We may know all about prophecies. We mogen al onze profetieën kennen We may know about the truth. over de waarheid. We may know about the doctrines. We mogen de leerstellingen kennen. But if you do not apply truth in your life, it's of no use. Maar als je de waarheid niet toepast in je leven, wat heeft het dan voor zin? So here it says the sealing time is very short De verzegelingstijd is erg kort and will soon be over. en zal spoedig voorbij zijn. Now this takes me to the creation week. Het brengt me terug naar Genesis 1, naar de schepping. Based on creation, Gebaseerd op de schepping, Christ worked for 6 days Christus werkte 6 dagen and rested on the 7th day. en hij rustte op de 7e. Now 6 days of creation points us to 6,000 years in the plan of salvation. 6 dagen in de schepping wijst ons op 6000 jaar in het reddingsplan. If you go to 2 Peter chapter 3 verse 3 to 8. Als we gaan naar 2 Petrus 3 vers 3 tot 8. And let's read from verse 3. 2 Petrus 3 vers 3. It says, in the last days, scoffers walking after their own flesh, lust, Dit moet u allereerst weten, dat er in het laatste der dagen spotters zullen komen, die Will- naar hun eigen begeerte zullen wandelen. will ridicule God's people. Ja, dus ze zullen Gods volk bespotten Where is the promise of his coming? en zeggen, waar is de belofte van zijn For komst? since the fathers fell asleep, Want vanaf de dag dat de vaderen ontslapen all zijn, things continue as they were from the beginning of what? The creation. blijven alle dingen zoals vanaf het begin van de schepping, staat hier. Now let's go to verse 8. En vers 8, It says, but beloved, be not ignorant of this one thing, maar laat vooral dit u niet ontgaan, geliefden, that one day is with the Lord as 1,000 years, dat één dag bij de Heere is als 1000 jaar and 1,000 years as one day. en 1000 jaar als één dag. So now, when you look at these two dates, Als we kijken naar deze 2 data, the baptism of Jesus Christ and the crucifixion, de doop van Jezus en zijn kruisiging, both the dates are the fulfillment of 4,000 years. beide zijn in de vervulling van 4000 jaar. When did it begin? Wanneer begon dat? The day that Adam ate the fruit. Toen Adam van de vrucht at. Now, I just want to show you how much time we have. Ik laat jullie zien hoe het met de tijd ongeveer Now, if you zit. go to the Desire of Ages, page 117,
Als we de Wens der Eeuwen lezen, bladzij 117 in het Engels. Christ was to redeem Adam's failure. Christus moest waar Adam gefaald had, verlossen. But remember, when Adam was tempted, Maar toen Adam verzocht werd, none of the effects of sin were upon him. had hij nog met geen van de effecten van de zonde te maken. He stood in the strength of perfect manhood. Hij had nog de kracht van zijn perfecte mannelijkheid. Possessing the full vigor of mind and body. En hij had nog steeds de volledige fitheid, zo zouden we zeggen, van lichaam en geest. And he was surrounded with the glories of Eden. Hij was nog steeds omgeven van de heerlijkheden van Eden. Okay, it's back. Now it says here, it was not thus with Jesus when he entered the wilderness to cope with Satan. Maar in deze situatie was niet Jezus toen hij in de woestijn ging om met Satan de strijd aan te binden. Remember when Jesus was baptized, Toen Jezus gedoopt werd, he was anointed for the ministry. werd hij gezalfd voor het zendingswerk wat hij ging doen. And then Jesus went to the wilderness. En toen daarna ging Jezus naar de woestijn. Now it says, for 4,000 years the race had been decreasing in physical strength. En hier zegt Zuster White, 4000 jaar was de mensheid verminderd in lichamelijke kracht, So, achteruit gegaan. so here we have the 4,000 years. Hier hebben we de 4000 jaar. Next, when you talk about Calvary, Als je het hebt over Golgotha, it says, it ended that system of offering which for 4,000 years had pointed forward to the Lamb of God. ook hier staat op Golgotha eindigde het offerstelsel die 4000 jaar lang vooruit gewezen had op het lam van God. And so when you do the mathematics, Dus als we het bij elkaar tellen, we are very close or at 6,000 years. zijn we heel dicht bij 6000 jaar. And therefore, the pen of inspiration is saying the sealing time is very short and will soon be over. Daarom staat er, de verzegelingstijd is erg kort en zal spoedig voorbij zijn. Now, what does sealing of God's people mean? Wat betekent dat, de verzegeling van Gods volk? It is victory over sin. Het heeft te maken met overwinning over de zonde. As we see in 2 Timothy chapter 2 verse 19. Zoals we zien in 2 Timotheus 2 vers 19. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having the seal, the Lord knoweth them that are his, and let everyone that nameth the name of Christ do what? Depart from iniquity. 2 Timothy 2:19. Toch blijft het vaste fundament van God staan met dit zegel. De Heere kent wie van hem zijn en ieder die de naam van Christus noemt, moet zich verhouden van de ongerechtigheid. We cannot enter heaven if we transgress God's law. Wij kunnen de hemel niet binnengaan wanneer we Gods wet overtreden. With one sin in our heart, we cannot enter heaven. Met één zonde in ons hart kunnen we de hemel niet ingaan. Because 1 John chapter 3 verse 4 says, whosoever committed sin transgresseth also the law. Ja, want 1 Johannes 3 vers 4 zegt, degene die de zonde doet, overtreedt ook de wet. For sin is the transgression of the law. Want zonde is de overtreding van de wet. And therefore we cannot be sealed. Daarom kunnen we niet verzegeld worden, We need to find joy in Jesus Christ. tenzij we onze vreugde vinden in Christus. We need to find joy when we come to church. Zijn we blij als we naar de gemeente kunnen You gaan? may be a Sabbath keeper. Je mag misschien Sabbat vieren. You may attend church every Sabbath. En iedere Sabbat naar de kerk gaan.
but you may not receive the seal of God en toch het zegel van God missen. if you have sin in your heart. Als je zonde in je hart hebt. And that's the reason we need to find joy in Jesus Christ. Daarom is het heel belangrijk dat we die vreugde vinden in Christus. You need to find joy in your plant-based diet when you partake it. Vreugde in ons plantaardig dieet. You need to find joy in the way you dress modestly. En in de manier hoe we ons modieus kleden. Unless you find joy in Christ, you cannot be sealed. Als we niet die vreugde vinden in Christus, hoe willen we dan verzegeld worden? So you should delight in doing the will of God. Scheppen we er vreugde in de wil van God? As Psalms 40 verse 8 tells us, I delight to do thy will. In Psalm 40 vers 8 staat, ik ben blij om uw wil te doen, o mijn God. In Mark 12 verse 30 it says, In Marcus 12 vers 30, and thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. en u zult de Heere uw God lief hebben met heel uw hart, en met heel uw ziel, en met heel uw verstand, en met heel uw kracht. Dit is het eerste gebod. You know, if you love Jesus Christ with all your heart, Als je Jezus lief hebt met je hele hart, you will not want to sin. dan zul je niet willen zondigen. If you love someone on this earth, Als je hier iemand op aarde al lief hebt, would you try to hurt that person? wil je dan die ander pijn doen? If you love your wife with all your heart, would you like to hurt your wife? Als je je vrouw lief hebt met je hele hart, wil je haar dan pijn doen? Would you like to hurt your husband? Of wil je je man pijn doen? No, because you love that person. Dat zou je niet willen, omdat je van die persoon houdt. So if we really know Jesus Christ, Als je echt Jezus Christus kent, you will not want to hurt Jesus. dan wil je Jezus geen pijn doen. Because every sin that you commit, Omdat iedere zonde die we doen, you crucify Christ afresh. dan kruisigen we Jezus opnieuw. As Hebrews 6:6 tells us that. Ja, ik denk in Hebreeën 6 vers 6 vinden we dat ook. So what the Lord is saying now, this is the covenant that I will make with them after those days, saith the Lord. And the Lord says, I will put my laws into their hearts and in their minds will I write them. En daarom staat er in Hebreeën 10 vers 16. Dit is het verbond dat ik met hen na die dagen zal sluiten, zegt de Heer. Ik zal mijn wetten in hun hart geven en ik zal die in hun verstand schrijven. So God wants us to know His laws. Dus God die wil dat we zijn wetten kennen. Therefore He puts it in our minds Daarom legt hij het in ons verstand and He puts it in our hearts. en in onze harten. To love, to obey. Dat we hem graag gehoorzamen. God wants to put His law in our hearts and minds. Why? Waarom wil God zijn wet in onze harten en verstand schrijven? So that we will know His laws Zodat we zijn wetten zullen kennen, and that we will love to obey. maar ook deze graag zullen gehoorzamen. Because obedience is based on love. Want gehoorzaamheid is alleen gebaseerd op liefde. If not, you become a legalist. Anders dan worden we wettisch. Why you do not steal? Waarom stil je niet? Because the 10 Commandments tells us. Omdat het in de 10 geboden staat. That's true, but the law has to be written in your hearts. Dat is wel waar, maar die geboden moeten in ons hart geschreven zijn. So how to overcome sin? Dus hoe kunnen we dan de zonde overwinnen? Now here it says repeated acts in a given course becomes habits. We zien hier
wanneer dat herhaalde handelingen gewoonte worden. When does sin begin? Waar begint de zonde? Where does it begin? Waar? In our thoughts. In onze gedachten, niet? So if you have evil thoughts, Dus als je boze gedachten hebt, you will have what? wat zul je dan ook hebben? Evil feelings. Dan zul je ook boze gevoelens hebben. So we need to have good thoughts Dus we moeten beginnen met goede gedachten in order to have good feelings. om goede gevoelens te hebben. And good feelings will be put into action. En goede gevoelens worden ook goede daden. And actions, repeated, becomes habits. En handelingen die je steeds weer opnieuw doet, worden een gewoonte. And habits defines your character. En gewoonten maken je karakter. And character will decide your destiny. En je karakter beslist je lot. It's very simple. Het is zo simpel. And therefore we sing that song, "Oh little feet, be careful where you walk." Ja, en daarom hebben we een liedje bij de kinderen. Pas op, kleine voeten waar je gaat. "Oh little hands, what you do." Kleine handen, let op wat je doet. And that's the reason we have to build our characters. Daarom is karaktervorming zo belangrijk. We have to be in the right environment. We moeten in de juiste omgeving zijn. We have to be out in nature. In de natuur. We have to see how God created the nature. Hoe God de dingen geschapen heeft. Our thoughts have to be right. Onze gedachten moeten kloppen. So your thoughts must be what? Sealed. Dus je gedachten moeten verzegeld worden. We are to be transformed by the renewing of our We minds, moeten veranderd worden door een vernieuwing van ons verstand. that we may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Zodat we kunnen laten zien wat de goede en acceptabele en perfecte wil van God is. And that's where we read, I think, in Romans 12:2. Dat is in Romeinen 12 vers 2. So God starts with the mind. Dus God die begint met onze geest. We cannot read your mind. Ik kan uw gedachten niet lezen. I do not know where your thoughts are at the moment. Ik weet niet waar uw gedachten zich bevinden. Op het Maybe moment. you're sitting here Misschien zit u hier wel. and your thoughts have gone to the football match. En misschien zijn uw gedachten afgedwaald naar een voetbalspel. Only God knows what you're thinking. Alleen de Heer weet wat je denkt. But now the devil wants to know what you're thinking. Maar de duivel wil weten wat je denkt. Now I'll be talking more about this on Sabbath day and Sunday. Sabbat en zondag zal ik daar meer over vertellen. How they want to rewire your brain Hoe ze willen zien wat je denkt. Wat je so bent. that they will know what you think. Ja, ze willen je gedachten kennen. Hè? Ja. And to manipulate your brain. En je hersenen manipuleren. I'm sure all of you must have heard about the Neuralink, Misschien hebben jullie al gehoord van de Neuralink. Elon Musk's project. Het project van Elon Musk. That is because we have to compete with AI. Dat is omdat we ons moeten matchen met AI. Because if I should ask you 999 into 999, how much? Want als ik u zo een moeilijke som opgeef, kun je dat in één klap oplossen. Well, we need our calculators. Dan hebben we al een rekenmachientje nodig. But AI does this in a fraction of a second. Maar AI kan dat in een fractie van een seconde. And so Elon Musk wants to put a chip in your brain. En daarom wil Elon Musk een chip in uw hersenen zetten. And once it is in your brain, En wanneer deze chip in je hersenen zit, you become a hackable human being.
dan ben je ook te hacken. The devil wants your mind, De duivel wil onze geest, so that we will not serve God, but we will serve the devil. zodat we niet God zullen dienen, maar de duivel. So now, what type of Christian should we be? Dus wat voor type christen moeten we nou zijn? We have to be consistent Christians. Ja, hele stabiele christenen. You know, on Sabbath, we are really good Seventh-day Adventists. Op Sabbat zijn we hele goede Adventisten. We dress nicely. We kleden ons netjes. Our conversation is so holy. Onze gesprekken zijn zo heilig. Our gestures is holy. Onze blikken zijn allemaal heilig. But when the sun sets in the west, Maar als de zon onder is, immediately the TV remote comes out. dan pakken we de afstandsbediening voor de Check. tv. What is the score? Wat is de score? What is the news? Wat is het nieuws? You're back to your old life. En je bent terug in je oude leven. Who are you fooling? Wie hou je voor de gek? Are you fooling God or are you fooling yourself? God of jezelf? So the question is how to be consistent. Hoe kunnen we stabiel zijn? Now I'm sure all of us here are Seventh-day Adventists, Ik denk, we zijn allemaal Adventisten hier. but we are to be 7 days Adventists. Maar we moeten 7 dagen Adventisten zijn. Means throughout the week as 7 days Adventists, Dus 7 dagen lang moeten we and not Adventist zijn. as seventh-day Adventists, only on the Sabbath. En niet alleen maar een 7e dag Adventist. So throughout the week, you have to be consistent. Dus ook tijdens de week moeten we stabiel zijn. So the question is, how to be consistent. Dus hoe zijn we stabiel? To be consistent, we have to be motivated. Om dat te kunnen zijn, moeten we gemotiveerd zijn. That is, you need to have joy in holiness. Dat betekent dat je vreugde vindt in heiligheid. You must have joy in obedience. Dat je vreugde, behagen schept in gehoorzaamheid. Then you can have joy in Jesus Christ. Dan kunnen we ook vreugde hebben in Jezus Christus. Now I see a few of you taking notes. Ik zie dat een aantal notities. Well, let me maken. tell you this. You can have my PowerPoints. Maar als u wilt, dan Ja. kunt u ook mijn presentatie. No copyrights. Geen copyright, oké? Everything is free. Alles is gratis. So you can have them, but you cannot change them. Je kunt ze gebruiken, je kunt ze niet aanpassen, maar je kunt ze... It will be a read-only file. Ja, dus alleen lezen. So you can do your study, Dus je kunt je studie doen. and remember, this has to be a movement. Dit moet een beweging zijn. I present you the truth. Ik presenteer u deze waarheden. Study for yourself. Studeert u het voor uzelf. Have an experience with the Lord, Ervaar het zelf met de Heer. and share it to someone. En deel het met iemand. So Hebrews 6:6 tells us Hebreeën 6 vers 6 that zegt each time you sin, dat iedere keer dat we zondigen, you crucify Jesus Christ afresh dat we de Zoon van God opnieuw kruisigen and put him to an open shame. en openlijk te schande maken. Now I know we are looking for the second coming of Jesus Christ Ik weet dat we uitkijken naar de wederkomst van Christus. because this world has nothing to offer us. Want deze wereld heeft werkelijk niets te bieden. We have troubles in this world. We hebben veel problematiek in deze We wereld. have trials in this world. Er zijn beproevingen. There is suffering and pain. Er is pijn en er is lijden in deze wereld. And so we are crying out, Lord, please come soon. En hoe vaak zeggen we niet in dat verband, o Heer, kom toch spoedig. But whose sufferings ends?
lijden eindigt eigenlijk? Is it yours or Jesus Christ's suffering? Is het jouw lijden of het lijden van Christus? Wow, okay. So, when Jesus comes, whose sufferings ends? Als Jezus komt, hè? Well, Wat zeg je? Van mij? Nee, bij mij is aan hier. Eén moment. yes, we often think about ourselves first. That's a We problem. denken vaak aan onszelf. But the question is, we want Jesus to come soon We willen dat Christus spoedig komt to end Christ's suffering. om een einde te maken aan het lijden van Christus. If you look at this quotation, Als je kijkt naar dit citaat, few give thought to the suffering that sin has caused our Creator. er zijn maar weinigen die eraan denken dat, aan het lijden dat zonde veroorzaakt heeft aan onze schepper. All heaven suffered in Christ's agony. De hele hemel heeft geleden onder het lijden van Christus. But that suffering did not begin or end with his manifestation in humanity. Maar er staat hier dat dat lijden niet begon of eindigde met zijn manifestatie als mens. Remember when Adam sinned, Toen Adam zondigde, Christ was suffering. leed Christus. It is not when he came to this world in human flesh. Niet alleen toen hij als mens hier kwam. As it says here, that suffering did not begin or end with his manifestation in humanity. Dat lijden begon of eindigde niet met zijn menswording. Sin hurts Jesus Christ. Zonde doet hem pijn. And so when Jesus comes En daarom wanneer Jezus komt and everyone is sealed en iedereen verzegeld is for eternity voor eeuwig and there's no more sin, en er geen zonde meer is, the suffering of Christ ends. dan zal het lijden van Christus tot een eind komen. And sin shall not arise again. En de zonde zal niet weer opkomen. And therefore, we need to stop sinning. Daarom moeten we ophouden met de zonde. Remember, obedience is based on love. Gehoorzaamheid is namelijk gebaseerd op liefde. And therefore, Jesus said Daarom zei Jezus in John 14:15, in Johannes 14 vers 5: if ye love me, keep my commandments. Als u mij lief hebt, houd dan mijn geboden. Jesus could have said, keep my commandments. Jezus had ook kunnen zeggen, houd mijn geboden. But Jesus began by saying, if you love me. Maar hij begon te zeggen, als je van mij houdt. If you don't love Jesus, why should you keep the commandments? Als je niet van Jezus houdt, waarom zou je zijn geboden dan houden? Most don't love Jesus, De meesten houden niet van Jezus. yet they keep the commandments partly En ze houden gedeeltelijk de geboden, because they are scared of the consequences. omdat ze bang zijn voor de resultaten, voor de consequenties. When you go to the supermarket, Als je namelijk naar de supermarkt gaat, you don't steal. dan ga je niet stelen. Why you don't steal? Waarom niet? You're scared of the policeman and the CCTV. Je bent bang voor de geheime camera's en voor de politie die You're achter je not aankomen. thinking that Jesus is watching you. Hoeveel denken eraan? Jezus ziet mij. You know, when you look at the political leaders, Als je kijkt naar de politieke leiders, they want to make their country a safer place. zij willen hun land veiliger maken. How to combat crime? Hoe gaan ze om met criminaliteit? Well, put CCTVs. Weet je wat? We hangen nog meer beveiligingscamera's. Now in India we have drone CCTVs. Wij hebben intussen al drones als
so Ja. they can track. tv, zodat ze iedereen kunnen zien. But there is no change in that person's heart to not steal. Maar er is geen verandering van hart om niet te stelen. But if you know Jesus, Maar als je Jezus kent and if you love Jesus with all your heart, en je hem lief hebt met heel je a hart, miracle can take place in you. kan er een wonder in u plaatsvinden. You begin to love Jesus. Je begint Jezus lief te hebben van You binnenuit. begin to bear the fruits of the Spirit. Je begint de vruchten van de geest te dragen. And eventually you begin to love your enemies. Je begint zelfs je vijanden lief te hebben. And therefore Jesus could say when he was dying, En daarom kon Jezus zeggen toen hij stierf: Father, forgive them, for they know not what they do. Vader, vergeef hen, want ze weten niet wat ze doen. Can we say that when the time of persecution comes? Kunnen wij dat zeggen als er vervolging over ons losbarst? Can you say that when your church member betrays you? Kun je dat zeggen wanneer jouw gemeentelid jou verraadt? A time is coming Een tijd komt that your brothers and sisters in the church will betray you. dat je broeders en zusters in de kerk je zullen verraden. Your parents will betray you. Je ouders zullen je verraden. Your brothers will betray you. Je broers, Your sisters will betray you. je zussen. Are we prepared to meet that time? Zijn we voorbereid om dat mee te maken? That we look at them with pity. Dat we naar hun kijken met medelijden And ask God to forgive them. en God vragen om hun te vergeven. Remember, God's government is based on love. Want Gods regering is gebaseerd op liefde. God will never use force. Hij gebruikt geen geweld. He has given us the power of choice. Hij heeft ons de keuze gegeven. As it says here, Zoals het hier zegt. God does not force the will or judgment of any. God die forceert de wil of het oordeel van niemand. He takes no pleasure in slavish obedience. Hij is namelijk niet blij met een slaafse gehoorzaamheid. Can you imagine if your wife tells you this? Kun je je voorstellen als je vrouw zegt: I love you, my dear husband, ik hou van jou, schat, because if I don't love you, you will beat me. want als ik niet van jou hou, dan ga je mij slaan. Now here the Bible has this beautiful principle. De Bijbel heeft een prachtig principe. There is no fear in love, Er is in de liefde geen vrees. but perfect love casteth out fear. Maar perfecte liefde gooit de vrees eruit. And he that feareth is not made perfect in love. Want degene die bang is niet perfect geworden in de liefde. We are married to Jesus Christ. Wij zijn getrouwd met Jezus Christus. Now if you read 2 Corinthians chapter 11 verse 2, Als je leest 2 Korinthe 11 vers 2, the Lord is saying, I am jealous over you daar zegt het: ik ben jaloers over jou. with godly jealousy. Met goddelijke jaloezie. For I have espoused you to one husband, Want ik heb u immers ten huwelijk gegeven aan één man. to be a chaste virgin to whom? To Jesus Christ. Om u als een reine maagd aan Christus voor te stellen. So we have to be true to our Lord and Savior Jesus Christ. Dus ja, zijn wij trouw aan onze Heer en Meester Jezus Christus. But today we are in the last church. Maar nu zijn we in de laatste gemeente. We are lukewarm Christians. We zijn lauwe christenen. We are in a lukewarm condition, and therefore we have become what? Inconsistent Christians. We zijn in een lauwwarme situatie geland. En dat betekent dat we onstabiel zijn geworden. And therefore the Lord is saying, En daarom zegt de Heer: because thou art lukewarm, omdat u
lauw bent, neither cold nor hot, niet koud en niet heet, I will spew thee out of my mouth. daarom zal ik u uit mijn mond spugen. So what is the problem? Wat is het probleem? Because we do not make an effort to overcome the lack of motivation. Ja, we doen geen moeite om het gebrek aan motivatie te overwinnen. So the question is, what is motivating you today in this world? Wat motiveert u in deze wereld vandaag? Is it your work? Uw werk, Is it money? geld, Is it pleasure? plezier, Is it power? macht Or is it Jesus Christ? of Jezus? So a small effort by God's grace will do what? Will create that momentum. Ja, een kleine moeite door Gods genade zal momentum scheppen. And that momentum will lead to what? Motivation. Dat zal ons leiden tot meer motivatie. So you have to get started not by your power, but by God's grace. Dus door Gods genade kunnen we dat begin hebben. And that motivation will lead to consistency. En die motivatie zal ons leiden om stabiele christenen te worden. You know, magic will not just happen. Want we hebben niet zomaar magisch iets wat gebeurt. Many are just praying and asking the Lord to change them. Velen bidden gewoon, Heer, verander mij. You have to make an effort. Maar we moeten zelf daar ook moeite voor doen. As it says in 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Zoals staat in 2 Korintiërs 12 vers 9. My grace is sufficient for thee. Mijn genade is voor u genoeg. For my strength is made perfect in weakness. Want mijn kracht wordt in zwakheid volbracht. And then it says, therefore will I rather glory in my infirmities, Daarom zal ik veel liever roemen in mijn zwakheden, that the power of Christ may rest upon me. opdat de kracht van Christus in mij komt wonen. Now because of sin, many are facing health challenges. Vanwege de zonde zijn er ook velen die lijden in hun gezondheid. You try to do your best, Je probeert je best te doen. yet you have challenges. En toch heb je uitdagingen. I know some people who have been following a healthy lifestyle, Ik ken mensen die een gezonde leefstijl but they volgen ended up as a cancer patient. en toch een kankerpatiënt zijn geworden. Why? Because of stress. Waarom? Vanwege stress. So here the Lord is telling us, En daarom zegt de Heer ons, whatever condition you are, in wat voor toestand u bent, you need to glorify God. verheerlijk God. Because in verse 10 it says, therefore I take pleasure in infirmities, Hij zegt, ik schep behagen in zwakheid, in reproaches, in noden, in necessities, in smadelijke behandelingen, in persecutions, in vervolgingen, in distresses. in benauwdheden, For whose sake? For Christ's sake. om Christus wil. For when I am weak, then am I strong. Want wanneer ik zwak ben, dan ben ik machtig. So we have no excuse Dus we hebben geen excuus to say, well, I am a victim. om te zeggen, ik ben slachtoffer. You cannot justify what you do. Je kunt niet rechtvaardigen wat je doet. You need that power from God. Die kracht heb je van God nodig. So make some effort. Dus doe enige moeite. These precious treasures will not drop upon us without some exertion on our part. Deze kostbare schatten zullen niet zomaar op ons vallen zonder dat we er zelf ook enige moeite So voor if you doen. want to overcome sin, Dus als je zonde wilt overwinnen, make some effort. doe moeite.
God will give you that grace. God zal je die genade schenken. And therefore it is not truth that we need to hear, Het is niet alleen waarheid die we moeten horen, but it is how to apply that truth. maar ook hoe we het moeten toepassen. So there are 3 important reasons to be a consistent Christian. 3 belangrijke redenen om een stabiele christen te zijn. You need to love Jesus with all your heart, We moeten dus Jezus liefhebben met ons hele hart, so that you stop sinning. zodat we stoppen te zondigen. Because every departure from the right, Want iedere afwijking van het recht, every deed of cruelty, iedere daad van gruwelijkheid, every failure of humanity ieder falen van de mensheid to reach his ideal, om zijn ideaal te bereiken, does what? Brings grief to him. doet hem verdriet. So each time you want to do a wrong act, Dus als je iets verkeerds wil doen, you need to think of Jesus. moet je aan Jezus denken. What would Jesus do? Wat zou Jezus doen? Would Jesus retaliate? Zou Jezus terug doen? Will Jesus do this tit for tat? Zou hij wraak nemen? We have to always put Jesus in front of us. We moeten altijd Jezus voor ogen hebben. And then you can get victory over sin. En dan kun je ook overwinning halen over de zonde. Next, all true obedience should come from the heart. Alle ware gehoorzaamheid komt uit het hart. The will, refined and sanctified, will find its highest delight in doing his service. De wil die verfijnd en geheiligd is, zal zijn grootste vreugde vinden in het doen van zijn wil, zijn And dienst. when you know God, Wanneer je God echt kent, it will be a life of continual obedience. zal het een leven worden van voortdurende gehoorzaamheid. And sin will become hateful to us. En zonde zal hatelijk worden in onze ogen. Today we are petting sin. Vandaag is het meer dat we de zonde strelen. Today we are procrastinating and saying, well, Lord, tomorrow I'll be a better person. We stellen uit en zeggen, Heer, vanaf morgen zal ik een betere persoon zijn. You should begin right now Nee, u moet nu beginnen to overcome sin. om zonde te overwinnen. And then duty becomes what? A delight. En dan wordt de plicht een vreugde. And sacrifice a pleasure. En offergezindheid wordt een plezier. We have to hide self behind Jesus. Ons eigen ik moet zich verschuilen achter Remember, Christus. our carnal nature is greater than the spiritual. Want onze vleeselijke natuur is groter dan de geestelijke. You just need a small wrong act. Je hebt maar een kleine verkeerde handeling nodig. A small wrong thought in your mind Een kleine verkeerde gedachte. that you can jumpstart your carnal nature. En dat kan al een trigger zijn voor je vleeselijke natuur. And therefore our thoughts have to be holy continually. Daarom moeten onze gedachten voortdurend heilig worden. We have to think about the great sacrifice that Jesus gave us. En denken aan het grote offer die Christus voor ons heeft Who gebracht. died for you and for me. Die voor u en voor mij is gestorven. He had no sin in him, Hij had geen zonde. but he became our sin bearer. Maar hij droeg de zonde voor ons. So what's the conclusion? Dus de conclusie. Let us not strive to appear as good Christians in the sight of man, but rather in the sight of God. Laat ons er niet naar streven om als goede christen ons voor te doen voor de ogen van mensen, maar voor de ogen van God. You know, often we want to please man rather than God. We willen vaak mensen eerder behagen dan God. We want to have a good reputation in this world. Een goede reputatie hebben in deze wereld. We have forgotten about God. We zijn God vergeten.
Many suppose that appearance and style and pretense are to do a great work in reaching the higher classes, but this is an error. Ja, velen denken dat hoe ze eruit zijn en de stijl, de manier hoe ze gebruiken en hoe ze zich voordoen, dat iets zou uitwerken om de hogere klasse te bereiken. Maar dat is een dwaling. Appearance has much to do with the impressions made upon minds. Ja, de schijn heeft veel te doen met de indrukken die gemaakt worden op de geest. But the appearance must be after a godly sort. Maar dat moet wel van de goddelijke soort zijn. Want anders dan werkt het niks uit. And so we must be bound up with whom? With God and heaven. Dus we moeten verbonden zijn met God in de hemel. You know, the more you think about heavenly things, Hoe meer je denkt aan hemelse dingen, the things of this world will become dimmer. dan worden de dingen van deze aarde veel onbelangrijker. Remember, heavenly things are literal. Hemelse dingen zijn letterlijk. Many people are watching movies, Heel veel mensen kijken naar de films watching their favorite actors and actresses acting, en hun favoriete acteurs. and whatever they act and do, they think it is real. En ze denken dat het echt is. And here we are preaching something which is real, Maar hier prediken we iets wat echt is. but the majority is thinking this is a fantasy. En de mensen voelen het alsof het een fantasie is. These are precious words from our Lord and Savior Jesus Dit Christ. zijn kostbare woorden van onze Heer Jezus Christus. Jesus wants everyone to be safe in his Hij kingdom. wil dat iedereen gered wordt in het koninkrijk. So there should be no striving for recognition by worldly men. Dus er moet geen streven zijn voor erkenning door wereldse mensen. In order to give character and influence to the work in these last days. Om karakter en invloed te geven aan het werk in deze laatste dagen. And therefore we need to be what? Consistent Christians. Daarom is het belangrijk om stabiele christen te worden. Consistent 7 days Adventists. 7-daagse adventisten. Let us be Adventists throughout the week. De hele week. Because consistency is a jewel. Want zoals zuster White ook hier zegt, stabielheid is een juweel. Our faith, Ons geloof, our dress, onze kleding and our deportment en ons gedragscode must be in harmony with the character of our work. moet in harmonie zijn met het karakter van ons werk. The presentation of the most solemn message ever given to the world. De presentatie van de meest ernstige boodschap die ooit gegeven is So aan de God wereld. has commissioned us to reflect the character of God to the people in the world. Dus God heeft ons opgedragen om het karakter van God uit te dragen in de wereld. God wants many to be safe in his kingdom. Hij wil dat velen gered worden. I know we have been waiting, Ik weet dat we gewacht hebben, but remember, the Lord is coming. maar de Heer komt. It won't be long. Het zal niet meer zo lang duren. We know the 6,000 years is at the verge of completion. Want de 6000 jaar staan op de grens van There is no vervulling. specific date, Niet dat er specifieke data zijn. but we know the sealing work is almost done. Maar we weten dat de verzegeling bijna achter de rug is. So what is our work? Wat is ons werk? To get ready for Jesus Om ons voor te bereiden op zijn komst. and to make others ready for the second coming of Jesus Christ. En anderen voor te bereiden op zijn komst. So let us count the years as what? As months. Laat ons de jaren als maanden tellen. Let us count the months as weeks. En de maanden als weken. And let us count the weeks as days. En de weken als dagen. So let us not lose hope. Laten we geen hoop verliezen.
But let us look heavenwards. maar ons richten op de hemel. Because Jesus said, Want Jezus zei, in my Father's house are many mansions. in mijn vaders huis zijn vele woningen. If it were not so, Als het niet zo was, I would have told you. zou ik het u hebben gezegd. But I go to prepare a place for you, Want ik ga u plaats bereiden. that where I am, Dat waar ik ben, there ye may be also. dat u daar ook mag zijn. That Jesus is coming with his reward, Jezus komt met zijn loon. to give to every man according as his work shall be. Om ieder te geven naar zijn werken. So let's get ready Laat ons voorbereiden to meet our Savior, Jesus Christ. om Jezus te ontmoeten. Let's kneel down for prayer. Laten we neerknielen voor het gebed. Our gracious and eternal Father, Onze genadige en eeuwige Vader, thank you for the broad love you have given to us. dank u voor zo'n grote liefde die u ons heeft gegeven. You have loved us first. U heeft ons eerst lief gehad Therefore we love you, Lord. en daarom houden we van u. We know we are in a lukewarm We condition, weten dat we in een lauwe situatie zijn. neither hot, neither cold. Niet heet en niet koud. Lord, I pray that we will be always hot, Help ons altijd heet te zijn. to do thy will, Om uw wil te doen. to reflect the character Om of het, Jesus Christ. het karakter van Christus te reflecteren. We know the greatest warfare is against self. De grootste strijd is tegen onze eigen ik. It is only through your power and grace that we can become overcomers. Het is alleen door uw kracht dat wij overwinnaars kunnen worden. We know Jesus is knocking at the door of our hearts. We weten dat Jezus klopt aan de deur van ons hart. And I pray that each one of us will open the door of our hearts to Jesus, En ik bid u dat in ieder van ons de deur mag open doen. so that he can come in and sup with us, Zodat hij kan binnenkomen en maaltijd met ons kan so houden. that we can experience Jesus Christ, Dat we Jezus Christus mogen ervaren. so that we can become a new creature in Christ. Dat we een nieuwe schepping mogen worden in Christus. We may have a name, We mogen een naam hebben. but may we live up to that name. Mogen we leven naar And deze naam. may we make sure that our names are in the book of life, Dat onze namen geschreven staan in het boek des levens. so that when Jesus comes, Dat wanneer Jezus komt, we can be ready wij voorbereid mogen zijn to meet him and receive him. om hem te ontvangen. Help us, Lord, Help ons, Heer. for I pray in Jesus' name. Want ik bid het in Jezus' naam. Amen. Amen. Now, those of you who would want my PowerPoint, Diegenen die mijn PowerPoint zouden willen, you can contact me and you can give me your email address and Dan- I can send it to you. dan kunt u uw e-mailadres geven en dan kan ik het gerust delen. Thank you. God bless you. Hartelijk dank en God zegen.